We zijn hier bij de haven van de oude PSD-boot. Wat zijn de herinneringen aan deze boot? Wat was uw taak precies bij de PSD? Ik ben begonnen in 1979 als kaartverkoper-controleur en daarna als terreinopzichter-controleur tot het sluiten van de punt. Ja. En wat hielden die taken precies in? Nou ja, het terreinopzichter-controleur, dat heb ik het langst gedaan. Dat was gewoon de auto's en de vrachtwagens op hun plaats zetten op het veerterrein in volgorde van aankomst. En het controleren van de kaartjes en het laden van de schepen. Was het een moeilijke baan? Moeilijk niet, maar het was wel lekker buiten altijd, lekker vrij. Wat zijn de raarste dingen die u heeft meegemaakt? Een van de raarste dingen was nog toen de enkeldekkers voeren. Dan voer een schip weg en dan komt er ineens een man met een kopje koffie en een bolus in zijn hand. En ik zeg, waar is mijn auto? Ik zeg, hoe bedoelt u? Ja, die zegt, die staat aan boord. Dus het schip voer weg en zijn auto stond aan boord. Die was koffie gaan drinken bij de Miliano daar op het terrein. En die had zijn auto aan boord gezet en weer teruggegaan. Dus die auto heeft een uur aan boord gestaan. En het was gelukkig een eend. Dus die hebben ze dus met het losse aan de andere kant, moest hij uit de weg. Hebben ze met vieren hebben ze hem verzet. En toen is hij weer teruggekomen. En toen is die man weer naar de overkant gegaan. En waarom is de PSD gestopt? Omdat de tunnel kwam. Dus er was een contact, einde tunnel. Of begintunnel is einde PSD. Dus alles werd opgegeven, Kruiningen, Perpolder en Breskes-Vlissingen. En toen stond er 300 man op straat, iets meer dan 300 zelfs. En wat waren de reacties daarop? Ja, voor de mensen die dus naderhand hoorden dan wel dat de meeste mensen het toch wel jammer vonden dat het veer opgegeven is. Want het was voor veel mensen een rustperiode. Vrachtwagenchauffeurs, mensen ontmoeten elkaar aan boord. Hoe vaak bent u meegevaren met de PSD? Ja, ik heb dat ooit wel eens ongeveer berekend. En ik kom net niet aan 10.000 keer. En wat voor speciale dingen heeft u meegemaakt op de boot? Nou, het is wel eens spectaculair als het stormde. Tegenwoordig bij windkracht 8, dan stoppen ze al. Maar toen die tijd, dan gingen ze maar gewoon door totdat het echt niet meer ging. Dus ik heb er wel eens op gezeten toen er een vrachtwagen ondersteboven is gevallen. Die ging echt op zijn kant. En wat hebben ze toen gedaan? Dat weet ik niet, want ik kwam netjes in Breskes aan en toen dacht ik van nou, ik kan wel naar huis toe. Dat zoeken ze maar uit op die boot. Maar ze hebben hem denk ik er gewoon weer netjes afgehaald, want de volgende dag konden we gewoon weer mee. En wat veel mensen zeggen zijn natuurlijk de broodjes kroket op de boot. Heeft u daar ook van meegenoten? Nou, broodjes kroket iets minder, wel af en toe zo'n flesje bier, maar ook dat heb je in de tunnel niet. Dus dat is wel een verschil inderdaad, ja. Je kan niet eventjes zitten en iets lekkers eten of drinken. Ging u liever met de PSD of wat nu moet met de auto door de tunnel? Ja, het voordeel van de tunnel is dat je elk moment van de dag erdoor kunt. Ja, heel soms gebeurt het wel eens dat je er niet door kan, maar de PSD had het nadeel. Je moest daar precies op de tijd zijn dat hij vertrok. En als je het niet was, als je te laat was, dan was hij weg. Moest je of een half uur wachten of een uur. En als je dan pech had bij de laatste boot, dan kon je alsnog richting Antwerpen rijden en op die manier zien thuis te komen. Dus dat is wel een voordeel van de tunnel, dat je er eigenlijk altijd door kunt.